bij Roda met nummer 9, Henny Meijer. De topscorer aan Kerkraadse kant met 16 doelpunten. Een van de duels die zich vanmiddag hier in Kerkrade zal afspelen tussen die beide topscorers. Roda in de race om de vierde plaats. Haarlem in opmars. De eerste vrije trap in het voordeel van Roda JC. Vrije trap komt van Hansen op zoek naar Meijer. Maar met God is het eindstation. Robbaan ziet langzaam maar zeker zijn selectie steeds smaller worden. Calderwood en Van Geel was hij al kwijt. Nu is hij ook de linkerspits Danny Hoekman kwijt. En bovendien heeft hij er vandaag van op te kampen met een schorsing van de linkerverdediger De Jong. Meijer met Verkuijk. Iwanier. Meijer kan oppikken. En Meijer kan doorgaan. Henny Meijer. Een strafschop. Het is moeilijk te zien waarom Van der Niet een strafschop geeft. Laten we dat in de herhaling nog eens bekijken. Het zal eventueel de charge zijn van Martin Haar ten opzichte van Henny Meijer. Die Van der Niet doet besluiten om de bal op 11 meter van Edward Metgod te leggen. Wildschut heeft de bal dan neergelegd en Metgod wil hem weer verleggen. De bekende Koude Oorlogvoering voor een strafschop. Wildschut. En Metgod heeft succes met die Koude Oorlogvoering, want hij keert de strafschop. Niet perfect ingeschoten, maar wel goed naar de hoek gegaan door Edward Metgod. En het blijft 0-0. Smeets. Meijer. Weer goed in de kleine ruimte. En nu de kans voor Jans. En opnieuw de redding van Edward Metgod. Ik word op Suvrein. Op Henny Meijer. Doesburg verliest de bal aan Suvrein en die kan dan de voorzet geven. Paas stopt de bal halverwege de arm en het lichaam en nu ziet Van der Niet er niets in. Volgt de vrije trap. Met het balbezit voor Rai Smeets en die doet dat goed. En dwingt met God tot een nieuwe goede reactie. De 20-jarige Raymond Rai Smeets. Baas. Zo kan Baas terrein links boeken. Maysfield. Voorzet Maysfield en daar is Piet Keur. Die krijgt toch het hoofd eronder, ondanks de aanwezigheid van Ernie Brands. Vrije trap naar buitenspel van Jan Hansen. Bereikt Henny Meijer. Krijgt een overtreding in de rug van Chris Verkuijk. Met Henny Meijer nu in de punt van de aanval een nieuwe vrije trap van Hansen. Geen buitenspel van Huub Smeets en die heeft dan de kans. Het is Huub Smeets die scoort uit de vrije trap van Jan Hansen. En de misrekening is bij de verdediging van Haarlem dat te laat de buitenspelval opentrok. En zodoende 3 minuten voor rust met een achterstand wordt geconfronteerd. Goed werk van Ron Jans inmiddels. Roda komt op toeren. En weet dat het nog 1 minuut te spelen heeft tot de rust. Raymond Smeets, goede voorzet. Iwanier raakte de bal niet vol. Keur. Verliest van Brands. Uitbraak, Roda met God er ver uit. En niet zonder geluk plukt hij de bal met de voet van de schoen van Meijer. Deze man, Paul McGee, de Ier, is bij Haarlem in de rust in de ploeg gekomen. In plaats van Doesburg. Hier
McGee in balbezit. En Haarlem heeft verder de ploeg zo omgezet dat nu de bewaking van Henny Meijer is overgenomen door Marcel Liesdek. Het is voor Kijk, die kwam aanvliegen en die protesteert omdat hij een vrije trap tegenkrijgt. Hij kwam aanvliegen ter hoogte van het hoofd van Huusmeets. Liesdek dus bij Meijer, de vrije trap van Jen Hansen. Het hoofd van Smeets en daar is Meijer, bijna. Smeets, Meijer met Liesdek in de rug. Henny Meijer, dat doet hij handig. Prima actie van Henny Meijer. Trouwens ook goed gestopt door Edward Metcalf. McGee. Hansen. Smeets. Meijer. Heel handig om Meesveld heen. Bovendien een goede voorzet vanuit die stand. Matthijs, McGee. Op zoek naar Keur, Nederburg komt. En die onmiddellijke verre spelervattingen maken de wedstrijd aantrekkelijk voor het publiek. En zorgen bovendien voor de nodige verrassende situaties. Hier is Wilbert Suvrijn. Combinatie met Henny Meijer. Drie man om hem heen, maar dan toch Wilbert Suvrijn. Meijer. En met God. Het is Wim Ballum die gooit voor Haarlem. Hier opnieuw. Suvrijn uitgekapt en een voorzet. Nederburg, moeilijk gemaakt. Matthij de inzet. Bal blijft liggen. En dan trapt Wildschut weg. Voordeel voor Smeets. Smeets. Die dan pas op plaats moet maken. Hensen. Smeets. En Meijer. Meijer. Schitterende kans omdat Edward Metgod het verkeerde moment koos om zijn doel te verlaten. Maar moeilijk ook die kans. Mede daarom liet hij hem liggen. En dan heeft Roda ook nog een vrije trap. Suvrijn. Wacht op Hensen. Meijer. Heeft even ruimte. Let de bal dan in voor Smeets. Een kogel recht op Metcalf af. Maar dan alweer aan de andere kant. Verkijk de kans. Verkijk. En dat scheelt aan de andere kant. Minstens even weinig. Chris Verkijk. Merkwaardig moment. Die kogel van Smeets recht op Metcalf af. Maar Loeihard. Vervolgens de spelervatting van Metcalf. Die onmiddellijk de kans creëerde voor Chris Verkijk aan de andere kant. En daar ging de bal net langs de paal.